Iedere dag vervoeren de machinisten van NS ruim een miljoen reizigers op een comfortabele en veilige manier. Dat vraagt om flexibiliteit en om vakmanschap. Machinisten volgen daarom voortdurend trainingen en cursussen. Geen saaie lessen in de klas, maar praktijklessen in de cabine of oefenen met virtueel materieel op de computer. Binnen afzienbare tijd komt hier een leermethode bij. De treinsimulator. Een aantal machinisten ging op bezoek bij het simulatorencentrum van de Deutsche Bahn om alvast een voorproefje te krijgen. Wat we hier gaan doen, ik ben heel nieuwsgierig. We laten ons allemaal verrassen, want we weten het geen van allen. Het heeft met leren te maken en we gaan kijken hoe de DB leert. Dat gaan we uitvinden vandaag, of het voor NS ook toepasbaar is. Ich begrüße Sie hier am Simulatorstandort in Fulda. In Fulda haben wir insgesamt 6 Simulatoren. Was können wir heute erwarten? Sie können erwarten, dass wir auch mal so eine Fahrt machen auf dem Simulator, auf dem ICE-Simulator 402. Start in München-Pasing Richtung Augsburg. Das ist eine Originalstrecke. Wir werden einbauen betriebliche Störung. Wir können einbauen technische Störung und dann sehen wir zu, wie es der Lokführer reagieren muss. Ja? Ich bin Klaas Scheper, ich bin 45 Jahre alt, ich bin Machinist in Amersfoort bei NSR. Ich bin Siem Vos, ich bin 26 Jahre Machinist, waarvan 6 Jahre Vakondersteuner in Hoofddorp. Ich bin Nico van Heijbergen, Machinist in Den Helder en doe ik nu 5 jaar. Ik ben Peter Groeneveld, ik ben bedrijfsopleider bij NS Opleidingen. Dat doe ik ruim 6 jaar. Daarvoor ben ik 10 jaar machinist geweest. We zijn nu aan 401 simulator. We möchten onze uitbildung beginnen. En we zeigen, de beste 3 nemen hinten plaats en einer gaat hoog aan de simulator. Zien jullie aan de beeldscherm hetzelfde wie een simulator? Ze zien hetzelfde wie een simulator en wie ik op mijn uitbildingsplaats ga. Wir sehen hier München Hauptbahnhof. Als erstes müssen wir mal unseren Führerstand aktivieren, das heißt den Richtungsschalter nach vorne schalten. Jetzt ist die Anmeldung erfolgt. Gut. Jetzt sehen wir, das Zugfunkgerät schaltet sich ein und unsere Displays schalten sich auch ein. Und jetzt? Schön zu. Welche Taste ist das? Der rechte, der Drehschalter auf der rechten Seite, ne? Diese? Der? So. Jetzt macht er die Türen zu. Jetzt hören wir, dass wir die Türen geschlossen werden. Jetzt sind sie geschlossen und dann darf ich abfahren. Ongelooflijk, zeg. Een complete gevoel heb je bij. Heel apart. Het was heel verrassend. Ik had het niet verwacht. Ik dacht dat het wat minder realistisch zou zijn. Wat meer tekenfilmachtig. Maar compleet met die bewegingen en zo erbij, ja, heel realistisch. Mijn naam is Günter Dümmle. Ik ben teamleider bij de instructoren van de Geschäftseinheit Fahrzeugführer bij DB Training. En betreue ca. 58 instructoren. Wie schnell darf man hier fahren? 40? 40. Ik heb iets niet goed gedaan. Geen idee wat er misgegaan is. Nou is een storing gemaakt. En nou, storing van materieel? Ja, er staat daarin hoe je het dan op moet lossen. Dat ziet hij in zijn scherm. Nou gaat hij naar de motorruimte. Er staat niet een hele trein. Maar je wordt wel naar een bepaald gedeelte van de trein gestuurd. En daar moet je dan, nou ja, daar zie je dan die kast voor je op een beeldscherm. En daar wordt ook verteld dan welke handelingen je daar moet doen. Kijk, anders moet je het lezen uit een boekje. Maar hier kan je ook, je ziet er gebeurt wat, je lucht loopt weg. Nou, welke handelingen ga je dan plegen? En nou, dat kan je dan allemaal doen. Dus, en je moet het allemaal doorlopen voordat je weer verder kan. Wat heb ik gekregen, de vuist gemaakt? Hij had nu een remstoring gemaakt. Dat wil zeggen dat je niet meer je dienstregelingssnelheid mag rijden. Bij ons zou je dan het LBM moeten bellen om te vragen
welke snelheid je dan nog mag halen of mag rijden. En hier in deze trein, daar zit, in die, zit een computer in en die berekent automatisch je remweg en ook je snelheid die daarbij past. Wir können Situationen nachbilden, Hindernisse ins Gleis stellen. Wir können sogar einen Ast in die Oberleitung programmieren, ja, was dann Fahrzeugstörungen bei einigen Fahrzeugtypen hervorruft, weil dann im Endeffekt die Oberleitung beschädigt wird und der Stromabnehmer beschädigt wird. Und das sind natürlich tägliche Situationen, die man dann draußen dann auch vorkommen können. Und so kann man natürlich dann hier am Simulator gefahrlos üben. Ja. Ich habe noch was für euch. Ach. Dat is het kans van zo'n slecht. Beslagen. Ja. Nou, ik had niet verwacht dat ze zoveel weertypes konden nabootsen. En die meneer die vertelde ook dat sinds een maand ook konden ze een laagstaande zon dus nabootsen. Dus waarin je seinen slecht ziet en dat soort dingen. En ze waren nu bezig om ook als het gaat sneeuwen, dat de sneeuw ook blijft liggen. Ging-ie? Ja, realistisch. Ja? Heel realistisch, ja. Bijzonder, alle bewegingen, alles voel je. Uh-huh. Je bonkt en glijdt en doet. En, ook het idee dat hij doorslaat, maar dat was niet het geval, zei die begeleider. En die sneeuw, hoe voelt dat? Ja. Zonnetje lekker. Zonnetje, ja. Ja. Versmerige ramen, alles. Alles. Sneeuw, mist, regen, tegenlicht, felle zon, smerige ruiten. Ze hebben alles gesimuleerd. Het was slip. Ja. Wat me opviel is dat er zoveel beleving is dat het net echt is voor de machinist. Een van de dingen die we heel vaak horen als we simuleren, dat ja, het is toch niet echt en je kunt er op ieder moment uitstappen. Nou, dat is niet waar dus. Ja, vooral die bewegingen. Als je een noodstop krijgt, dan voel je ook echt je stoel naar voren gaan. En als je weer optrekt, dan voel je echt je stoel naar achteren gaan. En als je dan achter de tafel ziet, dan zie je echt wat die simulator doet. Je ziet hem ook helemaal kantelen en voorover en achterover. Je voelt hem echt bewegen, hij gaat heen en weer, op en neer. Je zit inderdaad echt in de trein. En een van de jongens, ik geloof dat het Klaas was, die zei ook van... ik had ook de neiging om tegen de machinist die ik tegenkwam te zwaaien. Hè. Dat is een gewoonte onder machinisten, dat je altijd zwaait tegen je tegenligger. Ja, hier heb je dus geen tegenligger, maar wel zwaaien, is wel grappig. Ja. Zullen we voor de cruise maar nog maar, ja. Het voelt wel als een trein, alleen... ja. Het blijft op een gegeven moment een simulatie. Dus je moet op een gegeven moment wel bewust zijn. Het is heel leuk voor dingen te oefenen. En dingen te kijken van goh, hoe werkt dat? Wat je op een gegeven moment moeilijker kan doen met een echte trein. Maar ik vind wel dat je moet altijd op een gegeven moment ook in een echte trein gezeten hebben. Want dat moet je ook voelen. Wir legen auch großen Wert darauf, wenn wir Fahrzeugausbildung machen, gehen wir immer noch an das Originalfahrzeug ran. Wobei unsere Simulatoren aber von der Fahrzeuglogik her 98-99% das Fahrzeug abbilden. Also was das Fahrzeug bei Störungen macht, macht auch der Simulator bei den Störungen. Aber wir legen immer noch großen Wert darauf, dass wir Praxistrage am Originalfahrzeug dennoch durchführen. Ich sage uitstekend de goede Gespräksdiscipline kunnen handhaven. Dat loopt nog wel eens mis. Kunnen ze dat weer rollen? Wat had hij gezegd? Dat eintrittsignaal is gestoord. Collega, dan versuch maar die storing te beheben. Bij dit materiaal was het met een beeldscherm. En bij ons huidige materiaal is dat nog heel verschillend. Maar we gaan wel naar beeldschermen toe natuurlijk. En die geven precies aan wat je moet doen. Wat je moet resetten, waar je moet wezen. Eén punt van kritiek voor Siemen, dat was op een gegeven moment zijn gespreksdiscipline hoor. Dat was niet van die machinist van trein zo van heeft, met Siem. Ja, in Duitsland kennen ze Siem ook. De instroom van nieuw materieel zou je de simulator heel goed kunnen gebruiken voor opleidingen. In combinatie met echt materiaal, met bestaand materiaal. Ik denk niet dat we achter moeten blijven, want de techniek gaat heel snel. Wat me wel verbaast is dat Nederland hem nog niet heeft. Hier staat er eentje, die staat al 10 jaar, ze werkt al 10 jaar mee en wij hebben hem nog niet. Laat het maar snel komen. Als aanvulling is hij heel welkom. Laat maar komen, ja.